Martin Wath en tolle Yang Stein. Zal ik er een lichtertje in hakken geven? Mensen. Nobel Prize. Salman Rushdie. Zo. Corpus is on Stuglani, dus een Milanot. Had je ook ja kijken? Gaan je zinnig over? Stokken en een shawl. Zin maar. Om graag zal een nodigheid. Het toer opraken erin. Koop van green haar zo. Oh, je zo. Oh. Staat, Gene. Staat er niet. Gene. Staat ze. Maar zonder haar muntjes in kajakken. Rijden. Hamilton. Wow. Zag ook langs haar zo. Ze professor en het heen. Bunige zo'n korpus. Yes. Weerlijk. Ja, zo. Kies je weer eens de buchen. Smaken Ianstein. Morgen. Wacht in elkaar. Ja? Vertel hem tang horsku muvami agus mugadi. Agus gymig yochadit yn mynci. Se tord oper creu fewn a chasyn a nish yn stasi, agus by Clisg yn sy hwyl bws yn dwych a chaicher. Ha Clisg mas a kitchen. O ha. Meervlag. Mas yn te vec. Annebrach ma. Agus fiws mas a siom ar syr. Fiache, stiache. Take 2, action. Cut! Ha capper lens a camera. As if illa good name. Fiache, stiache. Gene! Cut! Garashima. Na ga je to Kirsten. 5, shot 7, take 2, action. So, te Gene van al. Cut! Jessup Jenna. Oh, Karoshu a Clara, can all. Scene 5, shot 9, take 2, action. Cut! Cut! Jam monkey Jennifer said. Mum